think we do the test step by step. And I think then you can get a good results out of that. We willen naar goede resultaten en daarom bouwen we de test stap voor stap op, al dus Jos de Bos. Goed voor hemzelf, goed voor het team, goed voor de Formule 1. En zo hoorde dat natuurlijk. For the first runs, it's very promising. I think they're working very well. They're progressing. Ziet er veelbelovend uit en ze hebben hun huiswerk goed gedaan al dus Walkinshaw. Each test is a progression in the development of the tire from before, and the tire is getting quicker and quicker. So no, I'm sure they'll be very competitive. Ja, ik geloof er wel in. We doen steeds series van 7 ronden, zegt Frank Durny, om te kunnen zorgen dat we goede vergelijkingsmogelijkheden hebben tussen de verschillende banden. Bridgestone, bekend dus onder andere al vanuit de Britse toerwagencompetitie. En verder zijn ze niet echt een nieuw gezicht in de wereld van de single-seaters. Ze zijn ook al een tijdje betrokken geweest bij de IndyCars via hun merk Firestone. Jos Verstappen die wordt bijgestaan hier door Rosset en ook de testrijder Kenny Brak. Maar Jos is toch de belangrijkste man. En vandaar dat we ook gaarne even weer met een microfoon naar hem toe gingen om nog wat meer van hem te horen. It's not a matter to get the quickest lap time out. I think what you have to do is drive very consistent to have a feel for, I mean, because you have a lot of different tires, to get the different feeling of the tires to say what's... Het is van belang om je een goede mening te kunnen vormen en daardoor moet je eigenlijk zoveel mogelijk proberen dezelfde sets banden te testen, want we hebben natuurlijk de keus uit een heleboel verschillende variëteiten. What's going on in there and then you know build on that and make it better and better all the time. Een duidelijk verhaal dus van onze Nederlandse Formule 1 held die we allemaal zoveel succes toewensen. En als je nou eens nagaat hoe klein het raakvlak van zo'n band met het asfalt maar is, dan praat je eigenlijk over 4 A4 velletjes. Meer zal het niet zijn. En op deze minimale oppervlakte wordt maximale tractie vereist. De komst van een concurrent kan natuurlijk alleen maar goed zijn voor de sport. Goodyear heeft een geweldige prestatie geleverd over de afgelopen jaren. Maar hoe meer confrontatie er is, hoe meer creativiteit er ook ontstaat. Bij Pirelli praatte men onder andere over het opnieuw opbouwen van gebruikte banden. En dat is natuurlijk iets waarmee de Amerikanen zich in de toekomst toch ook bezig zouden kunnen gaan houden. Maar eerlijk gezegd, dat plan staat toch maar in de kinderschoenen. Zover zijn we dus nog niet. Ook Frank Durny die zal ons dat dadelijk even uitleggen. Hier gaat het om de test van, dat is duidelijk, uitsluitend nieuwe banden. Overigens een technologie die bijna net zo veelomvattend is als die van welk ander onderdeel dan ook van een Formule 1 raceauto. In tegenstelling tot vroegere jaren toen men alleen maar uit verschillende maten kon kiezen. Het gaat niet alleen om de tijd die ermee gereden wordt, zegt Frank Durny, maar we vergelijken ook elke cent banden in termen van prestatie. Ja, wat er precies uitkomt, ik heb het al gezegd, wij weten de resultaten, maar ik hou ze eerlijk gezegd maar liever geheim. En daarom is het ook moeilijk om een juiste vergelijking te maken tussen wat hier bereikt werd ten opzichte van de tijden die met Goodyear banden worden gereden. Maar je kunt wel naar de beelden kijken natuurlijk en het is duidelijk dat die Bridgestones over kwaliteiten beschikken. Wat die kwaliteiten betreft kun je trouwens ook wel vertrouwen op de werkmethodes van de Japanners. Ze hebben immers al bewezen wat ze kunnen op tal van terreinen. Auto's, fototoestellen, motorfietsen, noem het maar op. En je moet natuurlijk ook niet vergeten dat Honda onder andere al een geweldige prestatie heeft geleverd enkele jaren geleden met Williams en McLaren. Verstappen die gaat er echt tegenaan. Hij zei het ook al, het is een man die zich volledig geeft. En we nemen aan dat zijn vertrouwen in deze banden
A, al groot is en B, wellicht alleen nog maar zal groeien. En ook daarover gingen we nog even met Jos in gesprek. If it's the same confidence in the car, I think even better. Zelfs nog meer vertrouwen, zegt Jos. En daarmee gaan we even weer naar...